Oud-Warkemer van Haarsma Buma wordt de nieuwe listloeker van het CDA. Dat had de partij niet schrik bekendmaken. Van Haarsma Buma kreeg meer dan 50% van de stemmen en dat is genoeg om al in 1 ronde te winnen. De oerlijst van drugs in de gemeente Acht-Karspelen is volle grutter als eerder tocht waard. Dat doet onder andere blikken uit rapportage van de politie. Waarnemer burgemeester Piet Adema pleit het voor uitbreiding van het aantal polities om het onderhandel en het gebruik van drugs te dwaan. Zieler Pieter-Jan Posma had een pleert voor Olympische Spelen van deze zomer in Londen. Op het WK Finn in het Engelse Falmouth behelde hij een plakje in de finale medal race en daarmee had er vormbehoud zien litten. De eerste deelnemers om de 38e HT-race binnen oorkamer op Skielge. Vanmorgen gingen de 130 sloepen van start in Haas voor de wedstrijd op de Waadzee. Ze binnen ongeveer 3 uur onderwijs. Waar er echt woon had, wordt pas later bekend, omdat berekenen we de mat onderhand van de handicap van de boten. Joen en vannacht bewolkt, maar zo nou en dan een bui en 12 graden. Morgen bewolking, maar wel droog. Het wordt dan een graad als zandje.